Goedemiddag, kom binnen. Ik ben Dries Litsen. Ik ben 27 jaar geleden samen met mijn vrienden van de fietsclub Grand Ballon gestart met Limburgs Mooiste. Na 25 jaar vond ik het wel welletjes. Toen heeft mijn zoon Jesse het van mij overgenomen samen met zijn team. En op dit moment ben ik voor de Grand Ballon of voor Limburgs Mooiste nog beschikbaar. Als ze mij nodig hebben, weten ze me te vinden. Ja, ik ben hier bezig met het maken van de routes, controleren van de routes. Het betreft 3 basisroutes, een gele lus, een blauwe lus en een rode lus. En het is een vrij gecompliceerd stukje werk, want het moet voor de deelnemers straks een heel aantrekkelijk stukje Limburg worden. Het moet zo zijn dat het geen gevaarlijke route is, dat ze elkaar niet hinderen. En het moet zo zijn dus dat er voldoende uitdaging in zit. We staan hier in het Ransdalerveld in Voerendaal. Een prachtig stukje Limburg met hele mooie freestijle hellingen. Een typisch stukje Limburgs Mooiste waarvan wij hopen dat jullie er straks van genieten, van de sportieve uitdaging en de prachtige omgeving.